tears are on tour. The lights in my face. Every city's a blur. But I love the race. Goedemorgen, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Het is maandagochtend, bijna 10 uur. En ik ben momenteel in Spessart, langs de autobaan, de 3 in Duitsland. Dat is net voorbij Frankfurt. En ik ben hier al het hele weekend, 2 dagen. Ik ben namelijk zaterdagmiddag teruggekomen uit Oostenrijk. Hier chauffeurswissel gedaan, collega heeft de mensen thuisgebracht. En ik ben hier gebleven. En zometeen wordt er weer een nieuwe bus aangevoerd door een andere collega. En ik ga weer terug naar Oostenrijk. Mijn groep is een school uit Tilburg en zij gaan skiën in Kaproun. En ze verblijven een paar dorpen verderop. Fusch aan der Großglocknerstraße. En ik verblijf weer ergens anders in Brück. Dat is één dorpje ertussenin eigenlijk. En ik zal ze elke dag een beetje op en neer naar de lift brengen. Ik heb deze school vorig jaar ook in de bus gehad. Dus, en dat was gezellig. Ja, mijn collega zal hier om ongeveer 12:30 zijn. Dus dat is over 2,5 uur. Maar ik was vroeg wakker en ik ga even zo lekker een ontbijtje halen. Koffie drinken, rustig aandoen. Ik heb dit weekend ook de Kango hier gehad. Daar gaat collega straks weer in naar huis. Dus ik heb een beetje gesport en gechilled hier dit weekend. Ja, was het 1 dag en een avond en deze ochtend. En verder stelde dat ook niet zoveel voor. We gaan in ieder geval even naar beneden. Dit is zeg maar de rasthof van de auto's. Zo, dus daar ga ik ontbijten. En hier zie je dan alle vrachtwagenbussen en auto's en zo. Dus ik zit echt gewoon, je hoort de auto's ook. Bordje Frankfurt en daar staat een bordje naar Würzburg. Geweldig, mooi. We gaan er weer wat leuks van maken deze week. De 3e week achter elkaar. Ik zal alvast even wat spullen naar de auto brengen, want ik heb altijd weer veel spul. Ik heb er in ieder geval zin in. Oké, 1:30 en Gerrit die is wat later, zei hij. Ah, daar is de bus. Hoppakee. 40 minuten later of zo, of eigenlijk bijna een uur, dan wat op de planning staat. Maar dat kan gebeuren. Mijn vrijheid is er. Doei Gerrit. Laat pik. Goedemiddag allemaal. Goedemiddag. Ja. Hoi, mijn naam is Terza. Jullie zullen het met mij moeten doen deze week. Heeft Gerrit dingetjes verteld in de bus of niks? Duidelijk verhaal. Gordeltjes om, lekker zitten, lief zijn. Hebben we er zin in? Nou. Dit is de sfeer van wel. Ja, mooi. Geen sfeer. Nou. De groeten ermee. We gaan rijden. Hoe lang is het nog? Heel lang. Volgens mij was het iets van 500 zoveel. 600 misschien. Zitten we weer bij Klaus? Zeker. Oh, zin in. Is de ETA denk je? 9:30. 9:30 zeggen? Met pauze? Ja. Straks is alleen 17:30, ja, zoiets. Dat is zo lelijk. Deze bus heb ik nooit meer. Alles is verbouwd. Alles moet weer opnieuw ingesteld. Ja. En waar vandaan kom je dan qua switch? School even gedaan. Nee, dat ging geen 90. Ik heb deze bus echt al een eeuw niet meegehad. En ik mis mijn spiegel daar. Mijn 3e spiegel. Dus we even kijken waar alle knopjes zitten. Want dit is een antiek modelletje. Maar er zit een nieuwere motor in. Dus rijdt als een trein. Dus die kunnen wel wat kilometertjes mee. Maar er zit een oud hoesje om. Zijn normaal te leven. Maar ik probeer wel vreemde acties van andere weggebruikers erop te zetten, ja. Maar op het moment dat dat gebeurt, heb ik de camera niet aanstaan natuurlijk. We zullen hier dadelijk 3 keer stoppen en zorg dat je dus ook even avond eet.
Als jouw zakje vol zit, dan willen we jullie vragen om die even van je stoel af te halen en even dadelijk zelf in de prullenbak te gooien, zodat we dadelijk weer even nieuwe zakjes kunnen ophangen. Om 5:05 is iedereen weer terug bij de bus en let op, alles wat je koopt dadelijk van burgers etc. niet mee de bus innemen. 6:30? Ja. Helaas. De erotiekmarkt. Hoppakee. Weer een brief voor mijn moeder. Ja, er zit dus een Mac, een KFC, een Burger King en een Subway. Hoe kom ik op die autohoofd? Ja, ik ben er al voorbij gereden. Eerst heeft de achteruitkijkspiegel nodig. Moet ik daar er dan op? Beetje onduidelijk, hè? Ja, ik zie er weinig van eigenlijk. Sorry jongens, ik ben geen vrachtwagen. Ik zou zeggen, ik kan hier er niet op hoor, want die knik is veel te diep in de weg. Dan zit ik straks vast. Dit is niks, dat is doodlopend. Ja, hier moet ik er langs. Weet ik veel. LKW. Aan Pfaffenhofen. Taal ook. Ja, eerste uur is gratis. Dus iedereen. Hoppa. Volk, kijk met allemaal Alle vuilniszakjes even mee die vol zijn, dankjewel. Zo, wat hebben we gedaan? 300 zoveel gereden. Ik sta nu bij Autohoofd, ja, hoe heet het hier? Schweitenkirchen. Ja, mijn stuk is op de helft. Hier is een Mac, hier is een KFC, er is een Burger King, er is een Subway. Nou, denk ik dat ik iedereen wel blij heb gemaakt. Ja, 3 kwartier passeren en dan is het nog 3 uurtjes, 3 uur en 10 minuten tot aan de bestemming. Gaat best. Hoe laat leven wij? 5:30. Etenstijd. Dat weet ik gewoon, hè. Voel ik gewoon aan. Ja, loopt best. Hier, hier staat een mooi ding. Tussenstand op de heenreis. Ja, super. Daar gaan we eens even verandering in brengen. Ah, dit ziet er toch niet uit, zeg. Gaan we straks, ik ga even kijken of ik veeg en blik heb. Surprise motherfuckers. Nou, de bus wordt opgeruimd. Heel goed, dus we rijden nog niet. Wat lange pauze. Hoi! Nou, zien of we er nog uitkomen. Meestal is het die eerste stoende vrij. Kan ik helemaal niet bij. Je moet als buschauffeur niet alleen buschauffeur zijn, maar je moet ook heel lenig zijn. Ja, dan komt die Dan moet jij eens opletten. Shit happens. Hoe de fuck kom ik daarbij? total control. Ben je. Kijk die meneer even lief aan daar. Bitte betalen! Oh, moet betalen. Betalen? Jij moet betalen. 12 uur gratis. No, maar it's back pay. Ja, Pay. €2. Only 15 minutes. Applausje voor de jongens achterin. Ja. We gaan terug, doen we weer een Mackie. Waar moet ik nou heen dan, Pietertje? Ja, moet je sprintje even boven daar. Zin om hier de hele boel te blokkeren. Oh, wacht, ik zet hem hier wel even in de hoek. Zo zoek het maar uit. Zitten we met de pet rond? Ja. Was te proberen. Niet aan gedacht. Ik had het bonnetje nog in de auto liggen. Ja. Fucking hell. Ja. Ja! Ja. Ik moet eens mijn broek ophijzen nou. Ja, het zit overal boven waardoor het, zeg maar. Zo, hoppakee. Even kijken. Netjes vragen, jongens. Tuurlijk mag dat. Als je het zo aardig vraagt. Ja, maar ook voor mij. Oh, laten.
Voor de voetballiefhebbers, als je zo meteen naar rechts kijkt, dan zie je het stadion van Bayern. Het team van altijd 5 af bij de bus. Ja. Als het oké is voor jou. Welkom in Oostenrijk. Ja, minimaal 9 uur. Dus dat kan mooi. Officieel is het 11, maar ik sta morgen overdag weer lang genoeg stil. Dus dat compenseert dan weer overdag, zeg maar. Sorry, mag ik nog een keer de microfoon? Ja, zeker. Ook gewoon hier de We zijn natuurlijk weer helemaal veilig hier aangekomen, dus ik wil graag een applaus voor Teersa. Ja, hier dit kleine hutje naast. Lepeltje met z'n Ja, allen. allemaal in één kamer. Eén grote lijst op de deur. Lijst op de deur. Even blijven zitten tot we zijn gekeerd. Ik moet keren, het is hier donker, dus even blijven zitten tot ik met de neus naar de andere kant toe sta. Wij allebei tegelijk. Jij ook even blijven zitten alsjeblieft? Oh, sorry. Ja, we zijn eigenlijk toe. Ik moet even langs een of ander dakgootje daar steken, als ik mij niet vergis. Een boom. Even kijken. Is jouw broer? Nou, maar wel best. Dank u, dank u. Eindland, Oostenrijk om 21:33, 21:34. 525 kilometer was het, volgens mij. Bus opruimen. Vuilnis alstublieft. Ook alles wat op de grond ligt. Ja, die is nog leeg, lieverd. Die hoeft er toch niet af. Moet je te warm worden. Die is leeg, die hoeft niet weg. Alle lege zakjes laten hangen. Thank you. Kunt u er langs? Yes. Ik mag wel je zeggen hoor. Beste buit. Niet normaal. Alweer een zak vol. Handig zo'n zaklamp. Ja. We zijn gearriveerd. Ik zou eerst in een dorp verderop slapen, maar ze hadden hier ook een kamer voor mij. En dat is top, want hier kan de bus gewoon staan. En in dat dorp waar ik zou zitten niet. Alleen, ik heb geen idee waarom dat nou weer anders was. Maar ik heb hier vorig jaar ook met deze groep, deze school geslapen in hetzelfde verblijf. En dat ging prima. Ik had gewoon een eigen kamertje ergens onderin. Ik heb van de jeugd eigenlijk geen last gehad. En ik kan hier eten, want ik zit echt weer in een dorp waar niks... Het is niet eens echt een dorp, het is een straat met huizen eraan. Waar niks te beleven is. Dus ik kan hier gewoon ontbijten en avondeten. Ik appte vanmiddag. Ik zei, ze hebben hier ook een kamer. En we konden mijn hotel nog gratis annuleren. En dat was ook een hotel waar ik vorige week hele slechte verhalen over heb gehoord. Dus nu kies ik ervoor om dus wel bij de groep te slapen. Maar dat komt omdat het vorig jaar goed is gegaan. En het is gewoon, kijk hoe groot dit is. Een fucking groot verblijf, hostel, jeugdherberg-achtig verhaal. Daar hoor ik niemand, joh. Dat is helemaal goed. En ik heb dus ook een dagkamer vrijdag, zodat ik overdag er nog in kan te slapen. Bedje, douche. Helemaal goed. Dezelfde kamer als vorig jaar, precies dezelfde. Helemaal prima. De jeugd die zit allemaal boven. Wij, de docenten en ik, zitten allemaal beneden.
Ja, het busje staat daar. Even kijken, nu is het 10:10. Nou, ik moet sowieso 9 uur rust maken. En we willen morgen om 7:15 ontbijten, 7:15 rijden. Dus dan heb ik zeg maar net bijna 10 uur rust op de pas staan. Dus dat is mooi. Dan breng ik ze naar de piste. En dan is het eigenlijk de hele dag of wachten of skiën of whatever. En dan morgenmiddag neem ik ze weer mee terug van de piste. Aan de andere kant van deze bult, daar gaan ze morgen skiën. Dat is Kaproen. Best wel vlot gelopen eigenlijk. Ik ga douchen en naar bed. Lekker koesen en tot morgen. Morning. Bijna 7 uur. Ik ben weer klaar voor vandaag. Ik ga de bus eventjes kacheltje aanzetten en zo. Dan is hij straks lekker warm. En even zakjes ophangen en dan staat hij klaar. Als het nog steeds doorgaat, ga ik straks paragliden. Dat zou vorige week al. Toen werd het steeds afgezegd omdat de wind niet gunstig stond. Zeg maar bergopwaarts. En die moest de andere kant op. Of andersom, whatever. Ik ben van de bus afgestapt, ik heb gedoucht, ik ben in bed gaan liggen. Ja, dan kan ik natuurlijk niet slapen. Dan heb ik nog helemaal gedrukt in het hoofd. Omdat je nog op die focus van het rijden zit. Op zich al lekker geslapen, maar vet kort. 5 uurtjes, ja. Prima. Doen we wel eens vaker. Hier zijn we. Fusch aan de Grootglocknerstraße, a.k.a. Zeller Fusch. En dan moeten we via Kaproen hier zo naar coachparking P3 Kietsteinhoorn. 22 kilometer, half uurtje werk. Nou, enig. En dan vanmiddag weer ophalen. Moeilijker is het niet. Nou, en dat is elke dag. En elke ochtend, elke middag. Behalve vrijdag. Dan alleen 's ochtends en een nachtrit naar huis. Dan komen ze hier met de skibus of zo terug. Stelletje van de dag, dat voorbeeldje. Ja, Jelmer was ook als ik camera vergeten. Jij hebt die Carlijn? Deze brug houdt het ook niet zo lang meer vol volgens mij. Ik hoop het ook. 26 ton, ja. Dat is spannend erom. Ja, we zeggen 26 ton, maar wel veel. Hey. Even jullie Jelmer net al aan de lijn gehad? Ja. Oké, mooi. Wel, maar dan... Ja, deze is voor achter. Oh. Ja. Ja, is jij mijn stuk, dan ben ik zijn de lappen als de 70. Nu kan voor een huis. Dat is vanzelf zeker. Zijn we bij de Kietsteinhoorn. Ja. Hoe laat is het? 8:30. Net geweest. Iedereen heeft de skipas gekregen. Ik ook. Hier, kijk hoe vet. Gewoon met een foto erop. Busvaren. Ze zeiden, er zijn hier chauffeurs die maken daar misbruik van en die geven dat dan aan de mensen in de bus, weet je wel. Want dit kost dus niks. Hier, 0 euro. En dan kan ik in Selamsei en in Kaproen en hier omhoog. Dus dat is top. Ja, zij gaan lekker omhoog. En ik ga naar een ander gebiedje toe voor paragliden. Het gaat door. Zachtjes in mijn linkeroor zeggen. Woord dat verstoort aan mij te leggen, zonder dat je het zeggen. Nee, je hoeft niet naar huis vandaag, want de nacht is het hart van een liefde die lacht. Zoveel mooier dan ik ooit had gedaan. We laten ons vallen, dieper, dieper vallen. That's not my own show, paragliding. I work. Huh? Can I do anything for you? Okay. Today we got a fight. Weather is good, wind is good. Okay, let's go to the glider.
Alsof er niks is gebeurd. Boodschappen gedaan. Ik ken het dorp toevallig, want we waren hier in januari. Met die dubbeldekker met aanhanger. Toen ik zeg maar gescheiden van de groep zat en 's ochtends een half uur moest lopen voor het ontbijt. Toen ja. Alleen toen lag hier wel sneeuw. Dus ik doe even een wandelingetje door het dorp. En dan rijd ik zo weer naar de piste waar mijn groep is. Dan ben ik in ieder geval al op de goede plek. Zo, inmiddels is het 1:50. Nou, dat was leuk. Dat was chill zeg. Jongen. Ik ben blij dat het gelukt is. En met zulk mooi weer. Heel nice. Ik denk dat wij dat het 20 minuten duurde of zo. Dat we in de lucht hingen. En toen zijn we hier in het veldje naast de bus eigenlijk geland. Daar zo. Tegenover. Kijk, daar stond de bus. En daarachter is de skilift. Dus ja, perfect. Lekker man. You got so much to do and only so many hours in a day. And paper flowers to the gypsy that I walk in Don't let the sound of your own wheels drive you crazy. Oh, nay, don't say nay. Ja. Hard te werken. Hard werken, ja zeker. Bij de oude baas zijn we weg. Zei je? Komt er bij je 2 jaar wel, maar het laatste jaar niet. Maar het is niet echt een vakantie. Nee, dat heb ik niet. Ja. Wat? Weer een strijd. Ja, maar dat was gewoon als team. En toen hebben we nog... Video's, hè, als je dit voorstelt. Vandaag gaan we in bed. 4:30. Geparkeerd bij het hostel ding. Einde werkdag. Mooi. Ja. Heb je dat serieus gespeeld? Ja. Hallo, poesje. Hey. Hey. Oh, niet grommen. Niet te boos. Lief doen, hè? 7:20. Ik ga douchen en naar bed. En zij hebben een muziekquiz. En ik sla even over. Ik vind het mooi geweest. Morgen ga ik skiën. Dus dan wil ik even lekker goed geslapen hebben en zo. Dus, lekker koesen. En tot morgen. Morning. Bijna 7:15. Ben klaar om naar de bus te gaan. Vandaag weer een dagje skiën. Ik ga zelf ook. Vandaar deze mooie Nel Veerkamp outfit ook weer. Vanmiddag gaat de groep après skiën, dus we zullen wat later terugkeren. En vanavond komt er 1 meter sneeuw. Dus we nemen ook het hele brut mee. Dat mochten we de piste en zo niet op kunnen komen, dan kunnen we morgen altijd nog uitwijken naar een andere plek.
denk ik dat dat de gedachte daarachter is. Geen idee. Dus laten we vooral vandaag genieten van het mooie weer. Want morgen komen hier weer ontzettend winterse omstandigheden in het gebied. Zorg voor later. We gaan naar de bus. Koud is in de bus. Lekker kacheltje aan. Netjes, 8 uur. Keurig. Met 60 anderen. Het is een teleurstelling, ik weet het. Fucking. Pardon? Dat staat er mooi op. We gaan weer. Skizuren. Even nog 1 dag skiën. Sorry jongens. Kijk, daar is het hoogste punt. Dat is de Kietsteinhoorn. Daar kun je met een soort van treintje nog heen vanaf daar. Vanaf daar. Ik ben hier net uit de lift gekomen. Maar we gaan eerst even wat metertjes maken. Skietjes onder. Heerlijk. Ik kan het niet vandaag. Een hele vreemde, gladde situatie hier onder mijn voeten. Ugh. And then they lost them all. What did those guys end up going to do then? Ski school here because Tom was there. Okay. Because it started that I said like I skied past Tom. I said, oh, Tom, like you're still skiing amazing. Like you ski so good. Nou, het is 1 uur. Ik heb geluncht. En nog even een rondje geskiet. Maar ik heb echt zeer poten to the max. Die schoenen zitten niet lekker. En die skis ben ik ook geen vrienden mee. Dus ik trek de normale schoenen aan. En ik ga even helemaal naar dat puntje toe. Ik vind het helemaal wel prima. Even van het uitzicht genieten. Ik ga ook mijn nek niet breken. Het is ook echt druk trouwens hier. This is what I got to. It's like quite easy climbing. Fantastic result. It's the light climbing. Daar ben ik net vanaf geskiet. Ik ben even naar Nederland, want mijn paspoort is verdwenen. Om bij je te zijn, ik neem de bus naar Polen of de trein naar Berlijn. Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. We nemen alle skis en zo mee, want er komt hier dus naar verluidt heel veel sneeuw vanavond uit de lucht. Dus, en omdat we ook beginners hebben, dachten we misschien kunnen we morgen uitwijken naar Zellamzee, want die skipas is daar ook geldig. Dat het daar misschien wat minder ruig is voor ze. Dus dit is handig. En dan wens ik iedereen heel veel succes met het vinden van zijn eigen schoenen en skis morgen. 5:30 geweest en we zijn weer terug bij dinges, dus bij ons pension. Alle skischoentjes gaan in het skiruim. Over een uurtje eten. Dus weer mooi 9 uurtjes op pad geweest vandaag. Een normale werkdag. Mijn dag houdt hier op. Ik ga nog even
video bewerken. En dan ga ik douchen naar bed. Pardon. Lekker koesen en tot morgen. Morning. Nieuwe dag. Kijken wat we gaan doen, hoor ik zo bij het ontbijt. Code rood. Nou goed, dat gaan we nog wel eens even zien. Kacheltje even aanzetten. Vooralsnog gaan we gewoon naar hetzelfde gebied. Maar ik heb wel gezegd, als ik kettingen moet leggen, dan zet ik jullie ergens anders af. Want dan kunnen ze met de lift omhoog, in plaats van dat ik omhoog moet rijden en een uur kettingen moet leggen. Hè? Even kijken hoe dit gaat. Ik ga niet kettingen leggen nu. Voor 1 bocht. Nou, alle skis eruit, alle stokken eruit. Dus iedereen is er zo bij elkaar aan het zoeken. Er werd net beneden heel wild gezwaaid naar ons. Dus ik weet niet of dat een waarschuwing is dat ik hier niet de hele dag moet gaan staan. Maar dan moeten we vanmiddag even kijken of we hier nog kunnen komen. Wat staat dit raar? Nog meer collega's. Waarom is mijn beeld zo scheef? Omdat het hier scheef is. Ja. Hij staat ook scheef. Nou, hier sneeuwt het in één keer wel hoor. Jongen, jongen. Zo. Nu naar het hotel, douchen. En dan weer even de werkkleding aan. En dan ga ik weer onderaan de berg staan. De kaart is het oké. 100 liter. Ik heb er nu dus 100 liter in en dat is vervelend, want ik weet niet precies hoeveel tankinhoud het ding heeft. Ik had uitgerekend dat hij ongeveer nu 1300 kilometer gereden heeft, misschien iets meer. En hij was bijna op een kwart, nog net niet helemaal. Dus ik dacht, nou, dan zou ik er 2000 kilometer mee kunnen rijden. Dus, en 1300 is ongeveer de helft nu. Dus ik dacht, ik doe er 100 liter erbij, rijd 1 op 3. Dus dan kan ik nog 300 kilometer extra. Ja, dat is te weinig. En dat zegt hij ook. Dus dat was een leuke rekensom. Maar eigenlijk had ik niet echt gerekend, alleen geteld. Maar ik doe er denk ik nog even wat meer bij. Ik ben misschien wel over de helft. Maar ik wil ook dat mijn collega thuis komt hiermee. Die doet nog 50 liter erbij. Dan hebben we sowieso genoeg om thuis te komen. Ik ga weer terug. Alvast naar de piste. Kan ik ze daar ophalen. Even boodschappen doen. Voor de terugreis alvast, morgenavond. Einde werkdag. Bus uit. Ja, la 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 la. Kunnen we dan niet tegen je praten? CD van mij. Lekker koesen en tot morgen. Morgen, 7:10. Ik breng zo de groep naar de piste. En dan ga ik terug naar het pension. En dan ga ik 9 uur rust maken. Dus ik moet zorgen dat ik voor 10 uur stilsta. En dan kunnen we vanavond om 7 uur of 7:30 of zo weer rijden. Dus ik moet vandaag slapen. Oh, ik was gisteravond ook moe. Dus ik heb eigenlijk vannacht ook best wel lekker geslapen. Dat is niet handig, nee, weet ik. Maar ja, als je moe bent moet je pitten. Kijk, het is hier weer ter wereld. Ik ga me ook niet klaarmaken. Ik vind het wel goed. Ik ben hier over 1,5 uur toch weer. En dan ga ik weer in de badjas. Nou, dus. Oh, wat een kutbrug.
niet al helemaal hebben. Skiën voor de laatste dag. Het grootste gedeelte mogen jullie natuurlijk. Heb je helemaal live van? Ja. Die mega Wendy. Kan die even pauze? Pauze, zie je lekker. Yes, die reactie willen we. Voor je het vergeten hebben we natuurlijk weer een lekkertje, een lekkerheidje met een paar suikerwafels. Gewoon de volumeknop. Ja, nee, dat is normaal. Oh, geweldig. Nou, nee, eigenlijk niet. Ja, ik zit nu dus te denken van, kan ik die 1000, is het nodig? Ja. Misschien is het wel verstandig om gewoon hem zo te laten dan. Ja. Kan ik even met parkeerplekken en zo ook even voorbereiden. Zij kunnen wel zeggen, je kan daar de bus neerzetten, maar dat moet ik eerst zelf maar zien. En, Zo, ik sta weer geparkeerd. En nu 9 uur rust maken. En dan vanavond dus weer zu Hause. Het is bijna 10 uur. Ze willen om 19:30 uur rijden, dus dan heb ik er mooi 9 uurtjes op staan. Ik zal nog even achter de laptop een filmpje afmaken. En dan slapen. Vijf voor 7. Aangekleed, geslapen, tanden gepoetst. Spullen in de bus. Busje aanzetten, kachel aan, luiken open. Koffers laden, eten en naar huis. Kijk, deze fitte, jonge, knappe docenten laden gewoon zelf in. De jeugd die brengt het en zij tellen het erin. Boven gaat iedereen alvast zitten. Ik ben geïnstalleerd. Ik heb nu aankomst staan op 3 uur zonder stoppen. Over hoe lang ga je stoppen? Het liefst over 4 uur of zo pas. Zeg even dat ze nog echt plassen en... Ja, helemaal leeg. Alles eruit gooien. Als het lukt gaan we dat doen. Nou, ciao. Tot volgend jaar denk ik. Hallo poesje. Hey. Tot volgende keer. Oh, hondje ook hè. Ready to go. 654 kilometer. Verwachte aankomst op Balkanberg zonder stoppen is 3:15. Met pauzes 4 uur. Als ik het volhoud. En anders later. Collega is al ingelicht. Dus die gaat lekker op bed nou. Dan zien we wel wat de nacht ons brengt. Overlevingspakket. Wordt uitgelachen. Nou. Ik start hem in. Even zien. Beginland. Oostenrijk om 19:47. Ik heb hier nu precies 300 kilometer gereden. In en around Oostenrijk. Veel plezier. Binnen lag nog een... Heb je dat gezien of niet? Binnen lag nog een Unterhose en een buff. Bij de bank, links, onder de trap. Die onderbroek die kwam onder de bank vandaan volgens mij. Er zitten allemaal vieze haren aan van die hond. Nee, komt goed. Ik heb het vaker gedaan. Ik voel me wel fit. Die koffie die deed wonderen. Is dit de opstelling voor de nacht? Zo, allemaal klaar voor de terugreis. Hoi. Even zwaaien. Dan gaan we rijden. Doei! Goeie reis allemaal. Lief zijn. Golletjes om. Snaveltjes toe. Heimreizen. Op zich voel ik me nou kip lekker, dus dat is mooi. En na 3 weken naar huis is ook lekker. Oh, dat snap ik. Ja. Maar nu denk ik echt, wow, ik heb thuis gewoon lekker een weekje vrij straks. Maar dit is sowieso raar, want dit was ook weer de laatste keer Oostenrijk, laatste keer skiën voor het jaar en zo. Dus het is een soort van goodbye. Tot volgend jaar. Ja, dat is echt... Voorheen was alles nieuw in die bus. En nu denk je, oh ja, zo was het. Zo is het daar en daar kan ik dat doen. Ja, veel relaxter. Jongen, we gaan zo de grens over, Duitsland in. Dus doe allemaal even netjes de gordel om.
heb je natuurlijk de hele reis al, hè? Ja. Want het kan zijn dat ze ons gaan controleren. Hey. Maximaal 30 dagen vrij. En dan moet je 24 Ja, maar oh, zegt de liefde is te koop. Wow. Tien voor 1 weer terug opfrissen en dan is het straks ook stil voor de mensen. Even blijven waar je bent. Eén uur weer in de bus. Ik heb strak gereden. Eerst de 400 kilometer gehad. Nou, fantastisch mooie plek staan we. Oh, het is hier koud, man. Het is hier kouder dan in Oostenrijk. Ik had net -1 erop. Kijk, ik snap dat je denkt, fuck die ene bus die 's nachts komt. Ik zet hem op de busparking neer. Zou ik misschien ook wel doen, maar daardoor sta ik nu echt op een kutplek voor de bocht. En hij kan ook niet parkeren. Dus ik snap het, maar het is wel irritant. Bij die stop komt er een nieuwe chauffeur. Dat betekent dat wij maar kort stoppen. Verdient Teersa hier een mega groot applaus. Ons de hele week overal naartoe te gaan. Yay. Bedankt. Dank jullie wel, was gezellig. Ja, bedankt allemaal. Lekker slapen zometeen. En goede reis verder. Fijn weekend. Hey. Hallo. Help. Paniek. We zijn gewisseld. In de hectiek van de wissel vergeet ik om te tanken voor Francie. Maar dat gaat hij nu doen en dan ga ik binnen afrekenen. Hoeveel doe je erin? 541 voor elkaar. Wat, 500 liter? 150 is genoeg. Doe maar 100 liter of zo. Dat is knetterduur. Doei. Afgelost. Bedtijd. Eerst plassen. Nog 20 minuten, een half uur rijden naar het hotel. Zit het weer op zo'n klote plek dat ik eerst helemaal eraan voorbij moet en dan weer helemaal landinwaarts moet. Handig. Normaal zitten we hier. Hier. Hoppakee. Waarom nu niet dan? Morning. Een paar uurtjes geslapen, gedoucht, aangekleed. Gauw naar huis, want dan ben ik nog een beetje op tijd thuis. Ik heb het gehad. Eindelijk! Is mooi geweest. Trouwens gisteren voor die nachtdienst maar 3 kwartier geslapen. Dat was ik vergeten te vertellen. En ik schrok weer zo raar wakker en zo. En na de eerste pauze kreeg ik eigenlijk na een uur al een inkakker. Dus toen heb ik lekker zitten bellen vannacht. En nou, toen is het eigenlijk wel goed gegaan. Maar ik dacht al, als we in 1 keer al door kunnen rijden was er niks aan de hand. Het komt echt door die pauze. Een paar liter erbij. Dan kom ik ook nog thuis. En dan is het nu 439 kilometer naar huis. Ik ben weer in Buitenpost. En pakketjes.
Eens even kijken wat erin zit. Oh, het spijt me, maar ik skeur die hele doos even stuk. Wat is dit nou weer? Travel, Life and Adventure with Tirza. Uniekliedje.nl. Dag begint wanneer de stad nog slaapt. Planning klaar, de eerste rit die wacht. Spiegels goed, de stoelen op hun plek. Een bus vol mensen met een doel dat ze trekt. Ik breng ze waar ze moeten zijn en rij weer mee. Terwijl jij constant vooruit blijft kijken op de bus. Het is al door, altijd onderweg van stad naar stad. Precies volgens het traject. Met beide handen stevig aan het stuur. En elke kilometer onder controle, uur na uur. Heel leuk. Grappig. Hoe verzin je het? Hoppakee. Inderdaad. Hoe is die? Ik heb een kaart ontvangen met bedankt Tirza. Beste Tirza, dank voor je superleuke video's en alle energie die je erin steekt. Ik waardeer het enorm. Daarom een klein presentje speciaal voor jou. Groetjes van Marco. Marco Metselaar, hier kijk. Ja, ik lach, want ik zie natuurlijk al wat het presentje is. Dikke Henk Wijngaard LP. Dat is toch goud? Wat? Die zit nog helemaal gesealed, gek. Ik heb een plaatspeler thuis, dus die gaan we thuis even erop slingeren. Thanks Marco. Ga, ik ga de zon achterna, ga. Ben zo blij dat ik besta. Ik hoor die zo ronken tot het einde van de tijd. En deze unit, die paste niet eens in mijn kastje. Dus die lag hier op kantoor. Dik schoen. Ik ben het meest benieuwd naar wat hierin zit eigenlijk. Oh, wacht, kijk. Neonlamp. Wat de hel is dit? Oh, maar die is vet. Oh, dat is wel heel vet. Op USB. Oh, wat cool. Oh, die wil ik in de bus hangen. Kijk nou hoe leuk. Dankjewel. Ik weet helemaal niet van wie dit is, joh. Ja, ik weet het eigenlijk helemaal niet. Wie staat erop voor naam? Heel gaaf. Bedankt. Wat een leuke dingetjes. Thanks. Nou, ik moet alleen nog even mijn administratie doen. Bon een beetje overzichtelijk neerzetten, mijn uitgaven. En de ritopdrachtjes even digitaal invullen, want ik hou dat onderweg altijd op papier bij. Bedankt voor het kijken naar weer een nieuwe video. Als je hem leuk vond, doe even een duimpje omhoog. En als je ze kan missen, laat even wat hypepunten achter. En dan zie ik jullie bij de volgende video. Doei!